van het feest? Super! Super. Mag ik je ogen zien? Jongens, hoe heet je? Lydia! Film je gewoon voor Hives, voor YouTube? Wat zeg je? Waar film je voor? Voor Hives, YouTube? Voor mezelf! Voor jezelf? Oh. Oh. Nee, YouTube? Vivian was het toch? Ja. Ik vind haar echt zo gemeen. Ik weet hoe jij heet, Erko. Zo lang ken ik haar en dan is ze mijn naam vergeten. Wat denk je? Doe normaal! Erko